bliksemstages de functie te promoten. Goedemiddag, Hans. Goedemiddag. Alsjeblieft. Ik heb hier wat water voor je gezet. Heb je ze? Ja. Oké, alsjeblieft. Op dit moment zijn er in Amsterdam rond de 170 fulltime hbo-verpleegkundigen werkzaam in wijkteams. Er is nu al een tekort van 30 man. Het SIGRA, de overkoepelende organisatie van zorginstellingen in de stad, vreest dat dit tekort binnen 2 jaar zal verdubbelen. Voornamelijk omdat het geen populaire keuze is op het hbo. Studenten kiezen veelal voor het ziekenhuis en denken dat dat het meest aantrekkelijke onderdeel is van de verpleegkunde. We weten dat er erg weinig studenten kiezen voor werken in de wijk. Slechts een kleine 5% van onze studenten ziet de wijk als een aantrekkelijk beroepsperspectief. En 5% is erg weinig. Vandaar dat de HVA nu de Community Care Week heeft. Hierin zijn studenten verplicht een dag mee te lopen met een wijkverpleegkundige. Net als Tessa. Ik dacht eigenlijk, het is hetzelfde als verpleeghuis, alleen doe je het thuis. Dus heel veel ouderen, wassen en niet heel erg uitdagend. Maar het werk van een hbo-verpleegkundige is anders dan van een mbo'er. Zorgen dat de verschillende disciplines rond de patiënt goed samenwerken in een gezondheidsnetwerk. En om een wijkgerichte aanpak tot stand brengen. Mijn collega heeft hem al op 8 eenheden gezet. Ja. En dan check ik even of het wel klopt. En dan heb je een dubbele controle daarmee. Elke deur die je open doet, opent een nieuwe wereld. En in die wereld moet je gaan kijken wat je tegenkomt en hoe je dat kan oplossen en hoe je daarmee omgaat. Je komt heel veel verschillende etniciteiten tegen. Je hebt te maken met mantelzorgers, met families. Na de bliksemstage bij Nikki is Tessa in elk geval om. Is er een kans dat je dit werk zou willen doen? Ik denk het wel. Ik denk ook vooral als ik bijvoorbeeld ga stage lopen in de wijk. En als andere studenten ook die mogelijkheid krijgen, dat ze dan hun ideeën wat aanpassen over de wijkverpleging. Ajax vervolgt zondag de achtervolging op Feyenoord in de Dico Race.